Hele goedemorgen, welkom bij een nieuwe vlog nummer 35 alweer, zeker weten. Ondanks het ziektebed, eindelijk kan ik nou zeggen, de silo is weg. Ik heb me niet voorhaald, maar even collega's gedaan in mijn ziektetijd, denk ik. Maar we gaan er vandaag weer tegenaan. Mooi weertje eigenlijk, moet ik zeggen. Dit is eigenlijk weer, ik begin vandaag weer en het is zon. Lekkere temperatuur, mooie blauwe lucht. Wat wil je nog meer? Een mooi klusje, uiteraard. We gaan er gewoon weer tegenaan vandaag. Ik neem je vandaag gewoon weer mee met allerlei klussen. Ja, de silo is dus eindelijk weg. Daar ben ik blij om. Want elke keer in die vlog om te zeggen dat de silo een keer weg moet. Ja, dat moet ook een keer gebeuren. En nou is het ook gebeurd. Vandaag dus een mooie klusje, hopelijk. Hopelijk dat we nog een beetje kunnen vloggen, uiteraard. En dan krijg je dus meer mooie beelden. Dus we gaan het wel zien. We gaan gewoon meemaken vandaag. Ik neem je gewoon weer mee op de boerderij. En vanmorgen alweer mooi kunnen genieten van de kalfjes, zojuist. Dus dat is ook belangrijk. Dat wordt een beetje mijn vaste intro eigenlijk, wil ik zeggen. Naar de normale intro wil ik dan dit ook gebruiken als een beetje sfeerproevend voor vlogs. Dus de kalfjes wat je net zo zag, wil ik voortaan elke keer gebruiken. Na de intro komt dan de kalfjes. Dus je moet ook een keer een beetje verversen. Ik ga weer even aan de koffie en ik zal zeggen veel kijkplezier. Vergeet het duimpje niet omhoog en abonneer ook even op het kanaal. En als je het leuk zou vinden, abonneer ook even op Instagram en op Twitter en op Facebook eventjes liken. Dan komt het wel helemaal goed. Ik zeg veel plezier met het kijken van de vlog. Zo, we zijn nu bij de schaap aan de kom. Ik ga even kijken of er nog water in zit en of ze nog voer hebben. Ze kunt er allemaal aan en in één keer. Alles Pinicus alles, ja. Dan ligt nog genoeg water in. Dus en bij de einde kijk. En dan gaan we weer volgende klus. Kijk naar het draad, want er is een draad die ligt op half span. Het lijkt dat die verlagen is, maar dat een nieuw draad aan gekomen is, maar. Oh, er is eentje los. Even kijken. En dan riet de heren van de politie. Kom maar, slom, gewoon gelijk met me mee eigenlijk, dat is wel leuk. Ja, de draden hangen allemaal goed. Dat doet mooi om. Dan gaan we eens even kijken bij de eieren. We hebben zelfs een klein lammetje gekregen, dus wel leuk. Ik weet niet van welke moeder het afkomt eigenlijk. Ik weet van moeder afkomt. Maar goed, kijk wat er liggen in. Dan gaan we nu bij de eieren kijken en dan gaan we terug. En vanmiddag gaan we hem holsnippers verbrengen. Nog emsters, dat gaan we ook eventjes doen. En dan gaan we nu eens een kijken bij de eieren. Zo, goed. We gaan nu de schaap voeren. Hij ziet hoe we aankomen lopen. Als in de galop. Ja, nu met de brood. Ja, kom ook deze kou op. Ja, dan gaan we er weer eventjes verdelen, hè. Ja, dan moet je dus niet in de weg gaan staan. Oeh, echt niet goed, hè? Zo, nou. De schapen zijn gewoon lekker tevreden. Ja. Is trooit. Dat is ook gebeurd. Ik ben ook bezig om nu even aan het wachten dat het hek open gaat, dan kan ik een nieuwe balen pakken. Dat is ook gebeurd in strooit, dus en wachten. Zo, pauze is voorbij. We gaan een baaltje uitrollen in de grote stal, dat is hier achter mij.
En dan gaan we dat dus nu even doen. Alles staat mooi vast. Dat moet ook. Dan ga ik eerst even wat plastic weggooien. Dat leg ik hier achter mij. Die ga ik eerst even weggooien. Dan ga ik een baltje pakken. En dan ga ik iets rollen. Dus we gaan weer aan de slag. Ik zou zeggen, de motor aan. En ik ga erin. Voertuigcriminaliteit andere plannen mee dan met niet-elektrische auto's. In algemene zin zien wij dat er steeds meer auto's voor de onderdelen worden gestolen. Dus die worden uit elkaar gehaald en in onderdelen verkocht. Het gaat hier om hele jonge auto's waar nog een betrekkelijk kleine markt voor onderdelen is. Dus het vermoeden is dat deze auto's gewoon in hun geheel weer worden afgezet. Ja, vooral de Toyota RAV4 wordt vaak gestolen. Waarom is onduidelijk. In Engeland wordt gerouwd om de dood van darts-legende Eric Bristol. Dat was een vijfvoudig wereldhartaanval. Zo, de dames die hebben nog een nieuw bedje. Ja, we gaan zijn bezig hier. Ja, de twee die net omhoog staan, net gespeeld met elkaar op in de pot. Ik heb tegenwoordig ook koeien die op vrouwen vallen.
Maar ja, er kring weinig kalveren van, maar goed. Ze hebben een mooi berry, ze likt dan mooi. En dan gooi je zo in mijn hapje heen. Lekker op zijn bed, op een beetje. En ze kunnen niet wachten als ze weer naar boven mogen, hè. Dat vind ik ook zo mooi, lekker naar boven. Ik kan niet wachten. Maar goed, ik ga mijn hapje heen. Bijsvoer. En daarna gaan we. Is dat weekend? Is dat weekend? We zijn nog eventjes naar een klant geweest om wat holsnippers te brengen. Volgens mij even 6 kuub daar. Ja, 6 kuub. Dus in Amsterdam, maar ja, ook weer afgeleverd. Even belangrijk geweest, even het gaten dichtgemaakt zoals je net kon zien in dat klein filmpje. We gaan zo maïsvoer. Dus het is toch zo mooi weer hier. Al die ik is wat mooi. Ja. Ik ga hem koffie drinken en dan gewoon meisje voeren en dan is het weer gebeurd. Dus bedankt voor het kijken naar de vlog. Vond je hem leuk? Duimpje omhoog. En abonneer op het kanaal en ook eventjes op de andere sociale media kanalen zoals Twitter, Facebook. Like Facebook pagina, Twitter. Volg ons, krijg je followback terug. En Instagram krijg je ook followback terug. En dat zie je allemaal hier beneden in de beschrijving. Nou, ik zou zeggen goed weekend. En niet te veel zoeken, maar dat doe ik wel. Ajo, tot de volgende keer. Yo.